wedstrijd voor 2010. Zijn jullie ook ja, nog als verkeerde dat ze staan? Ja. Zijn jullie ook? Ik vind het ook een winkel. Ja, goedenavond allemaal. Wij zijn heel blij dat er zoveel publiek is gekomen voor onze oproep en de aankondiging van onze nieuwe hoofdsponsor. Maar voordat we dat gaan doen, wil ik als eerste natuurlijk onze huidige sponsor, want dat ben je nog steeds Piet, Piet Reijer van ProWild, even bedanken. Vooral ook omdat jij niet alleen een sponsor was, maar ook een hele emotioneel betrokken fan, als ik het zo mag noemen. Dus, het eerste wat ik wil geven is echt iets voor een fan. Ja. En dat is, jij hebt een echte Piet Reijer shirt van ProWild. Supermooi. En daarnaast hebben we nog een lijst voor je. En dat zijn alle foto's van de prijzen die we gewonnen hebben onder jouw sponsorschap. En wij hopen dat die lijst ook een mooi plekje in jouw bedrijf zal krijgen. En voor de nieuwe sponsor is dit misschien een uitdaging. Dat hoop ik. Alsjeblieft, Piet. Super. Frans, ik ben heel erg blij dat ik het sponsorschap aan jou mag overdragen. Ik hoop dat je er net zoveel plezier aan mag beleven als ik ook heb beleefd. En dat er ook een ondersteuning voor je bedrijf mag zijn. Ik wens jou heel veel succes. Iets minder dan mij, maar zo ben ik ook wel. Maar je op één naam geniet dat je het ook gewoon super leuk maakt. Het is een geweldige club en ik zou zeggen. Dankjewel, Piet. Hey, symbolisch aan Frans. Het balletje overgeeft en het sponsorschap zo bij deze begin. Dankjewel. Het is een hele oude bal. Het is een 12 jaar oude bal en Frans, we hopen dat jij ook de komende, in ieder geval de komende 3,5 jaar onze hoofdsponsor zult zijn. Samen met Marco en Suzanne en alle medewerkers van Loon Salaris Software. En vanaf 1 januari gaan wij Loon Lions geven. Dat wordt onze nieuwe naam. Voordat ik jou een aantal vragen stel, hebben we hier voor Jan nog een bloem. Alsjeblieft Jan, en dankjewel. En vervolgens Frans, zou ik je toch willen vragen, wat heeft jou nou over de streep getrokken om, ondanks dat jullie zo actief al zijn binnen het schaatsen en het atletiek, ook binnen basketsport actief te worden? Ja, op zich niet zo moeilijk. Het al gezegd, we zijn natuurlijk een lansmeerd bedrijf. Loon Salaris Software speelt eigenlijk ook in de hoogste regionen van het vakgebied. Dat zie je ook op het nieuwe bord staan. En als je dan in deze gemeente een vereniging hebt die volgens mij op hetzelfde niveau acteert als dat wij doen, dan is die combinatie hier gaandeweg. En op die manier willen wij graag de uitdaging aangaan om met de Lions, ProWild Lions, de Loon Lions, te zorgen dat de resultaten die daar behaald zijn op het bord, ook de komende jaren behaald gaan worden. Ja, het is natuurlijk ontzettend mooi dat zo'n basketbalclub samen met ProWild deze prestaties heeft neergezet en daarmee Lansmeer ook echt op de kaart heeft gezet. Door twee keer tweede topsportgemeente van het jaar te worden. Misschien dat dat nog een uitdaging is dat we toch wel de eerste topsportgemeente van het jaar zouden willen worden met de dames die hier staan. Maar veel belangrijker nog, denk ik, staat deze club voor ontzettend veel saamhorigheid, zorgen voor elkaar, met elkaar optrekken, voor prestaties en elkaar aanmoedigen als het wat duurder wordt en wat lastiger, maar toch met elkaar op blijven trekken. En dat vind ik als burgemeester eigenlijk de mooiste prestatie. En als je daar aan verbonden bent en dat ook een steuntje druk vindt, ik vind het geweldig. Dank u wel.
Thank you.